Zo, Jan Kostje komt helemaal vanuit het binnenland van Suriname. Dus dan gaan we het opzingen. Sarah maar kans doen, ook kans systeem vast. We gaan gewoon lekker naar beneden dansen, Awasa style. Zo, dus de Awasa Seketi, Alasan mix, gewoon. Maar is er iemand die Awasa kan dansen? Of Seketi? Wie kan Awasa dansen of Seketi? Vito? Oké, we hebben niet zoveel tijd, mensen. We Mensen, ik zie een paar mensen hier dansen. Jullie kunnen een voorbeeld bij ze nemen. Awasa. Go